Goed, voor de mensen die er nou binnen. Jesse Looying gaan we aan tafel. Jesse Looying van Better Party, zegt dat al. De politieke partij die al skoft in de rier zit. En deze riersverkiezingen, wanneer weet ik alweer? Maart, hè? Ja. Dit is wel een skoffelien voor mijn gevoel alweer. Ja, bijna 3 maanden lang. Ja. Dus, je het hoort. Een eclatante overwinning. Van 3 zitten naar 4. Ja. Nou, dat is een opvallende verkiezingswinst. Je bent de grootste winnaar. Ja, ik ik ben de grootste winnaar. Ja, zeker. Hoe zorgt er nou na een paar maanden waarom? Ja, dat is natuurlijk een hele eer dat je als partij... We zijn natuurlijk wij de vorige rietsperiode van namen verloren. Ja. Dat doet wel wat mijn partij. Een lokale partij is echt iets... dat is na in onze gemeente. En dan komt er zo'n verkiezingswinst uit. Ja, dat is gewoon een hele eer dat mensen zou op je stemmen. Dat is gewoon ongelooflijk. Ja. Is dit verwachten? Nee, ik ran Jonas het gemeentehuis daar ben en ik zei 12 zetels. Ik zei dan maar wel heel blij waren. Ja, dat had je Rick zijn. Ja, ik had altijd zijn 12 zetels. Ik zei dan kunnen we mooi... dan behouden we wel wat. Want 1 zetel, dan mag je alleen nog fjouweren. Dat is best pittig. 12 zetels een keer een beetje verdelen. Ja, en Jonas, dan sta je voor het grote scherm. En je krijgt het stembureau binnen. En dan ben je de grootste. En dan ben je de ene grootste. En zeg je dat per stembureau gang wordt Bidel. En aan het einde van de jongen dan show je dat je maar op 140 stemmen verschil van de grootste partij zitten. En dat weer het CDA. Ja. Natuurlijk een hele mooie winst voor hun. Maar ja, het is wel bij u... de emotie ging alle kanten nu, ja. Want je hebt toch een 2, want dat hoop je hem op. Ja. Dat gaan je wel zijn. En dan wordt de 5. Ja. Dan stierst er. En dan plotseling ben je een partij die dat doet. Ja, Ja. zeker. Die geen 1 of 2, nee, 5. Nee. 5 zitten. Nee, dat we iets, we hebben bijvoorbeeld net per se rekening mee houden Nee. hier. En dat is Maar wat gaat er dan toch niet in? Zo'n jongen. Trots. Gewoon echt heel veel trots. Dat we zijn met Jan toch wel naaie ploeg, maar geen wel jonge ploeg. Laat echt zien dat de politiek toch wel in het zegt thuis om het nice. Net de gevestigde orde, de verste partijen die er altijd in zitten. Nou, ik is een keer nijgeloerd en dat wordt gewoon heel erg waardeerd. En dan kun je op zo'n Jan alleen maar trots vieren. Dat is echt super. Maar toen zei de verschillende stembureaus kwamen binnen. Ja. Heb je nog een beetje zicht op waar je meeste stemmen zitten? Ja, dat is verhouding geweest. Is dat natuurlijk in Burgum komen meer stemmen dan bijvoorbeeld in Waarden. Maar uit het algemeen, in de bredere zin, hebben we in alle dorpen wel redelijk goed gescoord. En dan in een aantal dorpen, daar ben je wat minder, omdat je dan weet, er zit bijvoorbeeld een Saward, Douwe David van het CDA. Nou, dat, in het dorpsjongen, en dat helpt in gemeentepolitiek, helpt het gewoon heel erg dat je uit een dorp bij komt en je een bekend gezicht. Ja, dan gaat dat heel vaak. Oh, ik ken die jongen, het is een goede jongen. Die zult wel goed worden in de gemeente. Je had verdij ik toch? Ik zie in een aantal plakken inderdaad werd wel het Tietzerk, dat is het dorp waar ik opgegroeid ben. Ja, dat stekken wel redelijk mijn kop en schouders erbovenuit. Dus ja, dat viel wel als persoon. Na de verkiezingen krijg ik te zien hoeveel stemmen je als persoon kreeg. Nou, ik hier van alle mensen die mij die in Hik de meeste stemmen. Ja, dat wel een hele eer natuurlijk. Van alle partijen? Van alle mensen die op alle lijsten staan, wie ik de persoon met de meeste en de grootste partij en de meeste stemmen? Ja, dat is wel super. En dan denkst je in één keer bliksem en nou? Of? Ja, dan in één keer verhoord. Dat je moet in één keer zien naar we hadden natuurlijk als Riet besluiten beginnen is Riets breed. En daar ben ik altijd voorstander van geweest, omdat dat heel goed de Riet in positie zet. Maar ja, het is toch Den Jong binnen een aantal partijen die ik zijn van, we willen coalitie stukken doen. Nou ja, daar mag je dan in ieder geval een eigen ding van, hoe doen we dat en hoe showen we dat en wat betekent dat? En dat is wel... maar je daarvan een voordeel nee, toch? Nee, nee ik zei 12 zetels. Ja, ik zei, dan we net echt een coalitiepartij. Nee, maar je mag wel vlak voor de verkiezingen je kandidaat wethouder lanceert. Tuurlijk, maar dat is altijd een heel mooi middel om stem te doen. En natuurlijk, mochten we winnen, dan willen we een serieuze partij wijzen. Alleen dat je bent wel een beetje mee bezig van, dat is wel mijn FNP, mijn VVD zeggen we best wel inkomsten in de programma's. Dat zou wel een goede link wijzen. Maar je gaat natuurlijk net keihard met je partijprogramma. Dit willen we, als we onderhandelen maken, dan is dit het eerste wat we voor door. Sabot ben we er net mee bezig. Nee. Waarom? Waarom denk je ook dat de zoveel mensen op Jim stemt? Ik denk dat het lokale karakter van onze partij... natuurlijk, iedereen in de gemeente is een lokale partij. Maar soms binnen binnen lokale partijen van landelijke grutte partijen. En FNP net, hè? En FNP net, en FNP in de regio, Friesland,
is echt alweer het zit in de provincie. Het is wel een groter orgaan dan echt een partij die puur shot naar lokaal. En daar gaan we wel echt op inzetten in de verkiezingen. Van, wij zijn de enige lokale partij die echt alleen nog binnen de grenzen van dit textiel bloot. Ja. En ik denk dat meestal echt aanspreekt. Maar jij staat ik waarom? Ja. Ja, en het jonge karakter, het is naaigeloerd, dat helpt ook wel. Dat is wel iets wat we terugkrijgen. Ja. Nou, dan ben de verkiezingen geweest. Ja. En je bent van de schrik bekomen. Ja. De kater is verwerken in de goede zin van het woord. En dan kwam los. En dan is dus de gemeente kiest ervoor om een riersprogramma te maken. Nee, gewoon alle partijen bij waar we praten over de inhoud en dan wordt een riersprogramma maken. Dat is inderdaad ik maken. Ja. Dat is een PV Kalien, volgens mij is dat in de rier bepraat. Elke keer weer ervoor. Ja, zeker. Dus er leidt nog een stuk. Ja. Maar er leidt ik een advies om nou tot collegevorming te komen. En daar staat in dat Jim net mij door. Klopt. En daar staat letterlijk in dat de zorgen binnen bij de oorlogspartijen om stabiliteit en politieke ervaring. Ja. Nou, Ja, dat is mezelf, als dat er keihard opskunnen wordt, dat zou ik net leuk vinden als partij. Nee, dat vinden we jammer dat het opskunnen wordt. De redenen daarvan, dat is bij partijen om dat uit te lezen waarom ze dat opscoren, dat weten wij ook net. De informateur die gaat met iedereen in gesprek. En er wordt vragen wat zou je als een stabiele coalitie. Nou, en er zijn een partij in West die u daar net terug in sjoggen. En dat vinden wij jammer, want we denken wel dat bij mij onze partij, we hebben protestemmen gekregen. Er is echt een duidelijk signaal, jong. Maar ja, het is wel uiteindelijk hebben we wel zijn als partij ook wat er gebeurt. We moeten nou net, gemeentes, het is best wel. Wij zijn als een van de weinige orgaan, samen met de provincie nog een beetje die stabiliteit jaren uit te stralen. Wij maken gewoon fjouwer hier politiek bedrijven, net naar twaaien, zoals in Den Haag. Zeggen ze van, we loeken de stekker er weer uit, of het wordt een heksenjacht. Maar zijn we maar gewoon voor stabiliteit. En is het zo dat partijen vinden dat wij daar net bij jaren, dan zullen wij nog steeds meedoen. We zullen nog steeds constructief werden. Nou, we hadden de laatste raadsvergadering, we eigenlijk meteen al maar een punt kwam uit ons verkiezingsprogramma, de statuslening. We laten er geen gas op groeien, we gaan meteen wel los. En als we net in de coalitie zitten, dat betekent net dat we niet kapot een speel stellen. We zijn nog steeds een hele grote partij die echt nog wel wat de komende 4 jaar gaat bereiken. Ja. Dus Maar viel het dan ik nog wat als een soort van, je moet nog even stage erin of zo? Bewijzen of? Ik weet net precies waar het in zit. Het is, ik denk dat wij, natuurlijk bij BVNL hebben wat wisseling gehad. Nienke Koopmans is naar het weddenschap gegaan. Nou, we zijn toen van partij, maar verloren. Maar eigenlijk sinds dat we de partij binnen, geen wisseling meer. En we zijn, denk ik, de oude 2 jaar gaan we echt laten zien dat we een constructieve partij binnen. En er zijn toch partijen die er nog hun twijfels bij hebben. En dat is dan wat het is. En het is nou, we kunnen wel heel erg gingen blowen in dat advies. Maar daar gaat onze inwoners niks van. Als wij met elkaar nou ruzie gaan maken omdat een partij dat zijn had zijn informateur en wij gaan 4 jaar lang zitten, dan doen we net mij. En we gaan met de handjes om elkaar en we doen net mij. Daar huizen inwoners niks van. Nee. Dus we gaan meteen zijn kappen voor, we gaan werken gewoon 4 jaar lang. En hoe 4 jaar ben we dan de grootste. Onze kans komt wel, daar zitten we echt niet doorheen. We zijn een partij met een leuke ploeg meestal en we beginnen gewoon voor. Ja. Maar vind je wel omdat je hem eerlijk behandeld bent dan? Jawel. Ja? Ik hoop, het is dat mensen gewoon eerlijk aan tafel zitten. En dan ga ik van uit. Want ik denk wel dat wij dat als gemeente in het textiel gaan laten zien. Dat wij net wij zijn net een gemeente die een heksenjacht naar elkaar doet. Dus altijd op inhoud. Het is net dat we elkaar van leugenaar uitmaken of dat soort gekke dingen. We zijn altijd een partij die een één ding ben we het allemaal met elkaar eens. En dat is dat we de stiefhuis inwoners. En dat is net alleen nog die 2200 mensen die op onze partij stemd hadden. Dat zijn al die 22.000 mensen van de hele gemeente. Dat je de gemeente hier te wijzen. We hebben te staan voor iedereen in onze gemeente. Ja, nee, dat is hartstikke mooi. Elke partij zal het zeggen. Maar als er 5 zitten had een dikke overwinning boekt, dan wordt het toch gek om de knoppen zitten de komende 4 jaar. Dan wordt er nog een wat voorstel, die statuslening. Ja. Maar als het om de knoppen zit, aan de andere kant van de tafel zit, dan heeft het echt invloed. Dan kerst wat doen. Nou, als ze dat net willen, dan is het gewoon van leuk, Jesse, maar dat gaan we niet doen. Nee, dat klopt. Maar dat zal in een coalitie zal dat net oors wezen. Dus wij daar in de onderhandeling een punt hebben en onze orenpartijen waar we mij zitten, die zeggen, dat willen we niet in, dan komt het direct niet in. Dus daarin zullen we bepaalde punten als partijen het net willen, bloot het dat ze het net willen. Het is net dat nou, omdat het, het college zoals dan nou nam wordt, nou dat het er zit, dat we niet een keer
vreemden van elkaar binnen. We zijn nog steeds iets op wat functioneren op inhoud, net op En- persoonlijke verhoudingen. En maar zo'n riedsprogramma, ik bedoel, kies dan nog oppositie voeren? Jawel. Ja, Want wat, het wat is- hoe moet ik dat zien van je? Want het is correct van, we zijn allemaal vrienden van elkaar. En, Ja, nou dat is inderdaad, dat snap ik dat mensen dat zeggen. Het READS-programma is voor u een middelwest om te zien dat op een bepaald niveau van we hebben het toe in is. Bijvoorbeeld woningbouw, we willen al je, we zien bijvoorbeeld een concreet aantal, de rol is 1300 de plancapaciteit willen we de komende 4 jaar, maar dus de plancapaciteit op 1300 staan. Alleen nog waar dan het verschil in komt, en daar zit nou ja, de oppositiecoalitie of gewoon het debat in. Wat voor woningen komen er? Van waar? Hoe? Statuswoningen, appartementen voor oudere mensen, eensgezinswoningen. En daar zul je dan wel de verschillen in de riet dat de ene zijde, wij vinden wel status we moeten energieën. En andere partijen zitten we meteen een sociale huur. Daar zit het verschil. Alleen nog terug van tevoren al deel te zetten van je hebben we toe eens met elkaar. Bijvoorbeeld het aantal. Kind een college in ieder geval wel sturen. Je bent maar snel nog eens. Dus we kunnen mij voorstellen komen totdat we dat aantal sowieso bereikt hebben. En dan kunnen wij als gemeente volle sneller ik richting je aan van je maakt het net daar. Hey, welke problemen jij op het waagst als je in de gemeente omstapt en luistert naar mensen? Wat speelt er in de gemeente het meest? Woningbouw, lokale lasten. Dat zijn wel de 2 punten die ik het meest zie. En woningbouw is vooral ook iets wat onder de jongerij natuurlijk een protte leeft. Ja. Er binnen een protte familie leeftijdsgenoten die wil heel graag in deze gemeente blijven. Alleen het is gewoon, de woningmarkt is op het moment lastig. Ja. En dat, Hadden we dus vaker gewoon de gemeente Ja. kent daar net zo'n dikke rol in spelen, toch? nee, het enige wat de gemeente kan doen is vooral nou ja, de plannen openstellen. Dus bijvoorbeeld Mooi Burgum. De gemeente die het bestemmingsplan, er moet zoveel woning komen en die zet dat dan in de merken. En dan moet er een partij wijzen. Nou, in dit geval ben hier in Burgum een aantal partijen die scrollen daarop in. Die krijgen het aan en die ontwikkelen het. Alleen nog als we het aanbod maar groot genoeg houden, dus ik zoveel mogelijk partijen maar uitnodigen, dan kun je daar maar bezig. En dat maar we vooral tegen stimuleren, we moeten gewoon laten zien. Bij onze gemeente, wij moeten vanuit onze kansen volgen wat de gemeente kan doen, daar moeten we gewoon eens best doen. En er moet net een moment wijzen dat we geen plannen hebben waar een partij maar een gang kan. Want de bouwbedrijven zijn weer, zit bomvol en die hebben werken nog. Die zit goed vol. En als wij litten wachten mee en we hebben geen plan waar ze mee bezig kunnen, dan gaan ze in een auto. Wij moeten gewoon terugzetten dat eigenlijk er altijd aanbod is van nou ja, een ontwikkelaar om daarmee bezig te gaan. Ik jij een coalitiepartij praten, dat zou je gewoon heel rustig, evenwichtig, Ja. wie is precies. Ja, ik ben benieuwd hoe de komende 4 jaar gaan, want je zult toch je profileren, maar dat verwacht je hem achterban toch ik. Tuurlijk. Maar dat, Als ik even zo naar de VVD bijvoorbeeld, hè, die had ik gewonnen. En die had zich al rond 4 jaar echt heel bot profileerd Ja. van keihard tussenin gaan. ja. Nou ja, dat is nou ook een partij die in de coalitie moet zitten. En Ja, ik ben dat echt heel ken- benieuwd kennen hoe ze dat. wel. Ik ben heel benieuwd hoe dat ontwikkelt natuurlijk. Ja. Een partij die er altijd zin in gaat en wat nou in één keer even 180 graden draaien. Ja. Maar ja, coalitie is natuurlijk iets Het is anders. zin dat het heel snel gaat, hè? Ik denk het wel, ja. Even nog wat doors. Je bent eruit georganiseerd. We moeten dan bekend erom dat had ik in de krant staan. De naaie Riersleden, tenminste een groot gedeelte ervan, is op kennismakingsweekend West op een eiland. De Schelling, Mierke, op Ameland. Ja. Ik weet niet precies. Daar hebben we voorval waar geen partij een rol in speelt. Hè? Er zijn dingen zijn, of dingen die gewoon net goed winnen. Waar de burgemeester nog wat met die had. Denk dat, want het is een paar maal in je bier dit kwam. Heel bijzonder. Het is lekt, denk ik dan gewoon. Wat denk je daarvan? Is dat toevallig of is dat dat je moet komt en dat daar terug je mek net in de meid bij mij? Dat weet ik niet. Ik weet net Dat al denk dat... ik eerlijk. Nee, ik weet het. Want er zat toen stabiliteit en zat toen een jonge partij in het advies. De jonge partij weer me bleun. Dat ben we. Dus ik weet net of Ameland in dit geval invloed had op een coalitie. Gaat net mij helpen, denk ik. Nee. Dat soort krantenberichten natuurlijk. En we hadden er een persbericht toegestuurd. En dat is ook wat het is. Maar ja, dat helpt natuurlijk niet. Nee. Dat is iets wat zij is. Oké. Nou, die had de verder niet net de Hornum gemeente hoe ze van. Nee, maar dat kerst ik naar de achterkant Nee, natuurlijk. nee. Maar goed, je hebt dan uit mij. Nee. Spietig voor de mensen die al je bestemd hebben, die Ja. vertrouwen in hem hebben. ja, maar we dat zullen- is dan kans. ja. Ja,
Ik heb er wel vertrouwen in. Het is absoluut net dat we nou voor jou hier niks kennen. Op je handen zetten. Nee, maar dat geef ik zeker net aan. Ja. Misschien wist je dat. Wanneer is het college wordt het gepresenteerd? Als alles mij zit, formateur, die dus nou ja, de wethouders en het coalitieprogramma, dat zal voor de zomer, maar dat nog gepresenteerd worden. Ja. Maar heel veel gemeentes zijn al klaar. Ja. Waarom doet het zo lang? dreig. Nou ja, waarom het bij ons langer dwaart is omdat wij eerst natuurlijk het REACH-programma. En als je het REACH-programma en het collegeakkoord zoals nou heet tegelijk doen, wat je dan krijgt, vooral in het gesprek voor het REACH-akkoord, dan zijn er een aantal partijen die hebben elkaar al voelen. En als die het net in het REACH-programma krijgen, dan drukken we het wel in het collegeakkoord. En dat helpt net in zo'n sessie, want dan krijg je een bepaalde arrogantie, omdat we bepalen toch wel even. En nou hebben we eerst echt zo'n, zonder dat we van elkaar wisten waar het heen ging, waar willen we echt mee snel naartoe. En dat helpt wel in de onderlinge verhoudingen en in het onderlinge totstandkoming van zo'n programma. We zullen zien waar het aan leidt. Ja. Misschien lukt het wel en kom je hem alsnog in beeld. Alles ken. Waar zult ze? Ja. Jesse Loinge, tien dank dat Steven komen woest en de uitlezen woest. Dat is ik de rol die hem heeft, vind ik. Hè, om het publiek uit te lezen van hoe het de zaak in was. Ik ben heel blij dat we je welkom binnen en dat we een mooi verhaaltje maken. Succes ermee. Dank u wel. Hey.